Wat heb jij met Oosterhout? Nou, daar sta ik nog wel eens een keer. Ik denk dat in Oosterhout toch wel 2-3 keer per jaar sta. Of in een cafeetje of zo. Maar dit is een van de mooiste en een van de grootste evenementen hier in Oosterhout. En, ja, ik ben heel benieuwd. Ik kwam er net langs rijden en het zag er helemaal fantastisch uit. Dus, Ja, wat breng je tegenwoordig op het podium te gehoor? op dit moment gewoon mijn repertoire van een paar jaar geleden. Als ik haar zie, diep in mijn hart. Later zonder je hart, niet te vergeten. Maar ja, mijn nieuwe album. Blij dat ik leef. Mijn nieuwe single, Lieve Lotte. Die ook bij TV Oranje vaak voorbij komt. Ja, dat is zo'n beetje mijn repertoire. Ik heb inmiddels de afgelopen 4 jaar 4 albums gemaakt. Dus dat is 4 keer 15 liedjes. Ongeveer een 15 liedjes, dus 60 liedjes. Ja, En het optreden duurt meestal maar een half uur, 40 minuten hooguit. Maar daar heb ik een oplossing voor. 18 september ga ik een heel groot concert doen. We zijn vorige week begonnen met de kaartverkoop. Een concert bij mij achter in de tuin. Er komt een feest in te staan waar 5000 mensen in kunnen. En ja, dan gaan we gewoon al die liedjes voorbij laten komen. Tenminste ook de krenten uit de pap natuurlijk, niet alle 60. Maar er komen er 30 liedjes voorbij. Een show van 3 uur. Als mensen kaartjes daarvoor willen hebben, je zegt de kaartverkoop is gestart. Waar kunnen ze dat krijgen? Ja, bijna overal. Maar die kun je zien op mijn website www.reneschuurmans.com. Zo'n concert dichtbij, betekent dat ook dat je dan zelf aan het organiseren bent geslagen? Nee, helemaal niet. Het wordt gedaan door Lucassen en door Volendam. En ja, dat zijn 2 bedrijven die de klappen van de zweep op dat gebied wel kennen. Hè? Want Mega Piratenfestijnen en een hele hoop... Ook de concerten van Jan Smit en al die dingetjes, die doen hun altijd. Dus nee, ik hoef mezelf nergens druk over te maken. Dat komt helemaal goed. Wat gaan we doen deze zomer? We zijn er aan over de dubben met de platenmaatschappij. Of het liedje Een Zomerlang Zomer van mijn nieuwe album. Dat de nieuwe single gaat worden.